Hi daar. Ik heb weer wat leuks. Ook van medewerking met de sponsor natuurlijk. Even uitpakken. Kijk, ik heb een heel spannend pakje. Oké. Dus we moeten even openmaken. Ik hoop dat het zo te zien is. Wie. Geinig, hè? Ah, dat was ik aan het zoeken. Kijk. Dat. Die kan het ook nog wel smaken, hè? Dit zijn mijn nieuwe competitiepijlen voor deze winter. En dit is een whistling arrow. Fluitpijlen. Kun je dat zo zien? Ja, hier. Als je deze afschiet, dan gaat die fluiten. Whistle arrows. Moet er nog één zijn. Daar. Twee. En dat zijn pijlen voor de club. Die zijn voor de club. En dan komt de reparatie. En deze zijn voor de competitie. Yes. Nou. Gaan we die morgen uittasten. Peace out. Oké, een beetje wind naar die kant, moet naar de andere kant. Wordt het niet goed, hè? Thank you.
Dat is kut hoor. Nou, hopelijk raken we niet de telefoon. Gaan we misschien neerleggen. Duimen. Lig een metertje of vier van me af. Nog één keer omdat ze leuk was. Als de wind gedraaid, dan komt hij van de andere kant. En die rijdt omhoog. Ach, moet je toch ook even toe trainen. En ik mag eigenlijk niet klagen. Dit is de derde 60er die ik achter elkaar schiet. Is voor de topspelers niet een probleem. Maar voor mij wel. De jeugdige topspelers die vinden dat normaal. Maar voor de masters is dat nog een kunstje hoor. 60, 60, 60. Er zijn er maar een paar in de wereld die dat echt constant doen. Ja, Luc en Johan, ik weet het. Jullie doen dat sowieso. Daar ben ik nog te klein voor. Ik moet nog groeien.